Iedere dag naar de Fuik? Ja, zeker. Echt waar? Ja, het is echt een beetje. Al sinds 1959 hangt deze visfuik hier. Het NIOS, het Nederlands Instituut voor Onderzoek der Zee, doet al deze tijd onderzoek naar de visstand. Het is één grote fuik. Ja, het is één grote fuik. Hiervoor zitten verschillende kamers waar de vis dan in gevangen wordt. Ja. En dan worden ze uiteindelijk gecentreerd. Oh, jee. Oh, wat een enorme vissen. Zal iemand zijn dat, die hele grote? Dat zijn zeebaarzen. Zeebaarzen. Nu pakken we eigenlijk altijd levende vis. Ja. En verdelen we over 2 bakken met kleine en grote vissen. Ja. En dan proberen we zoveel mogelijk leven te houden. En de Waddenzee is ook een kraamkamer van de scholletje, de platvissen. Ja, die groeien hier op. Oh. Dus we vinden ook heel veel kleine vissen. Dit soort... Hele kleine scholletjes, of wat is het? Ja, een soort platvis. Ja, dat is een platvis inderdaad. Nou, in welke bak gaat die? In de kleine bak graag. Aangekomen bij de haven van het NIOS gaat het meten en tellen van de vissen verder. Goedemorgen. Hoi, Menno. Hoi, Annieke. Je bent de baas van het hele stel, hè? Ja hoor, ja. Oké. Nou, dan kan jij ons direct eens even vertellen wat het precies behelst. Ja, Wat wat jullie hebben meegemaakt. je club allemaal doet. Ja. Ja, fantastisch hoor. Dat was echt Goed. geweldig naar de Grote Fuik. Ja. Ja. Gaat hij ook daarheen? Ja, die gaat ook daarheen. Oké. Nou. Die vissen gaan gemeten worden? Ja. Oké. Jullie hebben een vis, hè? Wauw. Dit is denk ik mijn record. Oh ja? 68. Ja, dit heb ik nog nooit zo groot gevangen. Holy shit. Het zijn de 3 jonge kabeljauwachtigen die we hebben. Oké, goh. Dit is echt... Bovenbeet, onderbeet en ja, net een wat dikker, hoger lichaam. Dat die visjes nou sterven voor de wetenschap, is dat hoort erbij? Is dat... Ja, dat hoort erbij. Het is zielig? Het is een heel kleine fractie van de totale populatie. Ik vind het ook zielig en tegelijkertijd ethisch te verantwoorden... omdat we die gegevens wel nodig hebben ook. Ja, om dus echt te kunnen kijken van hoe het ecosysteem, hoe de visstand verandert sinds begin jaren 60. We kijken dus naar sowieso de lichaamsconditie, dus het gewicht ten opzichte van de lengte. Hebben ze lekker wat vet in het lijf en dan kun je ook afleiden dat de voedselomstandigheden waarschijnlijk goed geweest zijn. We kijken ook naar de maaginhouden, dus dan kun je afleiden welke dieren roofvissen zijn en welke dieren de prooivissen zijn. Dus als overgrote observatie over het geheel genomen zien we dat sinds de jaren 80 er 80% minder vis is. En die afname die is nog steeds eigenlijk gewoon... we zitten nog steeds op een heel lage stand. Ja, maar 80% minder vis hier Ja, in Maasdriel? die in de fuik komt. Maar minder soorten of minder... Minder totale aantallen vis, minder biomassa. We zien dat de kinderkamerfunctie van de Waddenzee heeft afgenomen. Dat dus kleine, veel demersale vis, dus vis die op de bodem verblijft, dat het veel minder is geworden. Dat is een belangrijke voedselbron voor een aantal grotere roofvissen. En op het moment dat die kleine platvisjes er niet meer zijn, is die voedselbron weg. Dus 80% minder vis. Waarom staat hier niet voortdurend een alarm aan? Waarom hebben we niet... nee, maar ik bedoel, dat is dus met meer dingen de die... nationale ramp, 80%. Ik ben het helemaal met je eens. Ja.
weten zeker dat menselijke invloed hiervoor uitmaakt. Dus dat gaat via klimaatverandering, temperatuurveranderingen, maar ook via allerlei andere factoren van menselijke invloed. En dat is? En dat is bijvoorbeeld bevissing, activiteiten op de Waddenzee. Er zijn allerlei verschillende invloeden van de mens die toch echt daarop ook invloed hebben.